Nou, we staan hier op de hoek van de Steenvoortlaar-Generaal Spoorlaan. Een gebouw van de Rijksoverheid. 20.000 vierkante meter. Je ziet het te koop. 20.000 vierkante meter waar een nieuwe bestemming voor moet worden gevonden. En dan is dit voormalige pand van de Belastingdienst in Rijswijk nog maar een kleintje. Naar kantoorruimte is zo goed als geen vraag. Maar wat moet hier dan in komen? Zo'n gebouw als dit, ja, ik denk hier toch echt, als het bouwkundig mogelijk is, aan wonen. Hoe zou u het vinden om hier te wonen? Bovenaan lijkt me fantastisch, ja. Ik zou het een beetje druk vinden bij zo'n kruispunt. Ik woon liever in een wat rustiger wijkje. Ja, een beetje oud en vies. Niet erg sfeervol. Architect Ronald Sleurholz houdt zich bezig met het herinrichten van oude rijksgebouwen. Zijn eigen kantoor is gevestigd in een oud universiteitsgebouw in Delft. Dit was een oude turbinehal van het practicumlokaal van de universiteit. En daar hangt dus nog een hele grote kraanbaan hierboven. En die hebben we gewoon laten hangen. Dat is een onwijs karakteristiek ding. En ook de oude constructie, dat staal, die fantastische spanten, de hele oude spanten die erin zitten, dat geeft heel veel allure en lucht aan de ruimte. Voor het pand van het ministerie van Buitenlandse Zaken dat straks leeg staat, heeft de architect ook wel ideeën. Ik denk zelf dat de uitdaging hier is om interessante woningen van te maken. Ook omdat het vrij prominente balkons al rondom heeft. Dus het vraagt er eigenlijk al een beetje om. Misschien had het eigenlijk altijd al een woongebouw moeten zijn. En dit gebouw in Rijswijk? Eerlijk is eerlijk, echt mooi is dit gebouw niet. Nee, dat ben ik met je eens. Je mag hem ook afbreken. Je legt me de woorden in de mond. Ja. Laat hem in de grond zakken dan. Ja?